Vakantieliefhebbers, welkom. Ik ben Marco, jullie parketeer en ik laat jullie de mooiste vakantieparken zien. Het is de grootste en mooiste Aquamundo die Centerparks tot nu toe heeft gebouwd. Hij zit boordevol met alle bekende elementen, heeft de langste wildwaterbaan en de extreemste glijbanen. Die ga ik jullie allemaal laten zien in deze video, maar we beginnen zoals vanouds hier in het golfslagbad. Bij het buitenbad vinden we vreemd genoeg ook de eerste glijbaan. Een familieglijbaan ook gestaan. Twee familieglijbanen telt dit bad maar liefst. Dus als de kou van de eerste je iets te veel is, kun je ook lekker warm naar binnen gaan om dit exemplaar te testen. Nog zo'n klassieker in de Centerparks serie, het snorkelpad. We gaan voor jullie eens uitzoeken of deze net zo mooi is als die in de camper Venne. Ben je benieuwd naar die video? Klik dan op het i'tje in de hoek. Het Water Playhouse 2.0 hebben ze hier neergezet. Want zoveel speelelementen en glijbanen hebben we nog nooit gezien in een Water Playhouse. Het mag dan ook vanzelfsprekend zijn dat deze garant staat voor vele uren aan waterplezier. En de eerste duo-racer was in dit zwembad ook een feit. Het concept bleek zo populair dat hij in Nederland maar liefst 3 keer is toegepast. Hij is dan wel niet zo groot als de Bombo op het Hof van Saxe, maar imposant is hij zeker, de Aquakrater. We gaan verder met de Aqua Speed en deze glijbaan kun je met z'n tweeën of met z'n drieën tegelijk doen. Een oplettende kijker heeft deze glijbaan al een keertje eerder gezien in Park Postalzee.
Oké, laatste spelletje. Ja, en dat was het einde alweer. En ik vraag jullie als laatste natuurlijk nog eventjes een hele dikke duim omhoog te doen. Abonneer voor meer. En dan zien wij elkaar de volgende keer. We gaan weer terug naar Nederland, naar Limburg. Tot in de volgende video zijn we te vinden in Buitenhof de Lijsten. Bedankt voor het kijken.